Hallo, hallo. Dit is een testopname, terwijl de microfoon nog links van mij ligt. Dus ik plaats hem even hier, volledig voor mijn mond, of waar ik me eigenlijk wens te hebben. Precies voor mij, maar dan liggend op de tafel. Terwijl ik naar jou praat, ben ik dus heel benieuwd of de microfoon mijn zachte, zwoele, zweverige stem nog opvangt. Ciao, ciao!